Iemand die nauw verbonden is aan dit project en wiens steun onontbeerlijk is geweest. Hij is commandant der strijdkrachten, de hoogste functie in de Nederlandse krijgsmacht. Hetzelfde jaar dat Arturius Roem met de ontwikkeling van Spanish Water Resort begon hij zijn militaire loopbaan aan de Koninklijke Militaire Academie in Breda. Daarna volgde hij zijn militaire vliegersopleiding die hij met succes in 1975 afrondde. Deze snelle jongeman vloog de NF-5 en later de F-104 Starfighter en de F-16. En passant werd hij ook opgeleid tot wapeninstructeur. Na een bliksemcarrière werd hij in 2004 benoemd tot generaal en tot chef defensiestaf. 10 maanden geleden werd hij belast met het bevel over de krijgsmacht. Het toeval wil dat Nederlands Top Gun een nazaat is van Albert L. Kikkert, wiens borstbeeld vanmiddag wordt gepresenteerd. Met gepaste trots nodig ik generaal Dick Berlijn uit om het woord tot u te richten. Dank u wel voor die hele charmante inleiding, maar ik had het ook gedaan met de inleiding van de heer Jesse Hoeven. Meneer de volmachtig minister, dames en heren, ik vind het een voorrecht hier vanmiddag voor u te staan. En toen ik de uitnodiging kreeg om voor de onthulling van het borstbeeld van vice-admiraal Albert Kikkert een aantal woorden te spreken, heb het instituut Militaire Historie opdracht gegeven om een aantal interessante gegevens over deze markante persoon uit het archief te lichten. Die informatie die was bij ons rijkelijk aanwezig, moet ik u zeggen, maar vrijwel allemaal afkomstig van het huisorgaan van de familievereniging Kikkert. Omdat ik ervan uitga dat velen van u dit huisorgaan ontvangen en de informatie daaruit als bekend mag worden verondersteld, zal ik me beperken tot de militaire achtergrond van Albert Kikkert en de banden die we momenteel met de Nederlandse Antillen en Aruba koesteren. Als we het loopbaanverloop van Albert Kikkert erbij pakken, dan zien we dat hij op 14-jarige leeftijd dienst nam bij de marine. Die leeftijd was toentertijd heel normaal, wanneer het ging om de zeevaartberoep. Maar u kunt zich wellicht voorstellen dat we heden ten dagen gruwelen bij de gedachte dat een 14-jarige jongen de wapens oppakt, dat wil zeggen kindsoldaten, en dat mag natuurlijk helemaal niet, dat is politiek niet correct. Maar zijn carrière had vervolgens een voorspoedig verloop. En op 19-jarige leeftijd was Albert Kikkert betrokken bij een zeeslag nabij de Dokkerswal. Voor deze inspanning werd hij beloond met een zilveren medaille voor getoonde dapperheid. Rond zijn 35e had Albert Kikkert al de rang van kapitein ter zee en kwam hij in aanraking met het verre Curaçao. Hij moest daar een rapport maken over de staat der kolonie. Na een rijke militaire carrière en een hoog aanzien bij zowel koning Lodewijk Napoleon als keizer Napoleon, was hij een van de eerste die zich verzetten tegen de Franse vaandels en slaagde er in 1813 in de Fransen uit Dordrecht te verjagen. Dit succes leverde hem niet alleen een militaire Willemsorde op, maar ook de benoeming tot gouverneur-generaal van Curaçao. Tot zover de militaire historie van Albert Kikkert. Een man met een hoog militair aanzien die vanwege zijn verdiensten werd beloond met een gouverneurschap. Tijdens mijn bezoeken aan Curaçao heb ik de huidige gouverneur, zijn excellentie Frits Goedgedag, mogen ontmoeten. En daar in de hal van het paleis het schilderij van Albert Kikkert bewonderen. Ik realiseer me daarbij dat zijn beeltenis ook het koloniale verleden symboliseert. Niet een van de meest populaire hoofdstukken uit de geschiedenis van de Antillen van Curaçao. De verbondenheid van Defensie met het eiland Curaçao en de Nederlandse Antillen en Aruba spreekt mij natuurlijk des te meer uit. Voor mij symboliseert Albert Kikkert vooral de innige band die Defensie over de eeuwen heeft opgebouwd met de boven- en benedenlandse eilanden. Een band die tot op de dag van vandaag stevig is. Zoals u misschien weet is Curaçao op dit moment het toneel van een van de grootste gezamenlijke oefeningen die Defensie in de afgelopen jaren heeft georganiseerd. Een oefening die niet mogelijk zou zijn zonder de
dames en heren. In de tijd dat Albert Kikkert leefde, zag de wereld er nog heel anders uit. Hij vocht tegen de Engelsen en de Fransen en was soms lange jaren van huis. De vijanden van toen zijn nu onze bondgenoten. De vijand van nu is vaak niet duidelijk te onderscheiden. Albert Kikkert vocht vanaf de linieschepen in een gelijkwaardige en dappere strijd. Soms letterlijk met het mes tussen de tanden. Wij handhaven nu de vrede in verre orde en proberen alleen geweld toe te passen als alle andere oplossingen onmogelijk blijven. Een van die hedendaagse vijanden is het internationale terrorisme. Vanaf de Nederlandse Antillen wordt het onderdeel van dat internationale terrorisme aan de wortel bestreden door de jacht op drugssmokkelaars in het Caribisch gebied. Nederlandse militairen, Italiaans en Arubaans personeel van de kustwacht voor de Nederlandse Antillen en Aruba zijn dagelijks betrokken bij deze strijd. Door de vakkundige samenwerking van deze maritieme professionals wordt drugsbaronnen de pas afgesneden en daarmee voorkomen dat het illegaal verdiende geld in de verkeerde hand komt. Ik ben ervan overtuigd dat het maritieme hart van Albert Kikkert straks met trots wordt vervuld wanneer hij kijkend over de baaien van Curaçao onze mannen en vrouwen aan het werk ziet. Dames en heren, ik wil hiermee eindigen, maar ik dacht dat ik nog een geheim vol te klappen, maar dat is me reeds onthuld. Ik ben inderdaad een nazaat van Albert Kikkert en wat dat betreft sta ik hier met een dubbel genoegen, om het zo maar te zeggen. Ik wil de familie Kikkert van harte feliciteren met de totstandkoming van het historische borstbeeld. En ik beloof u dat ik straks tijdens een van mijn bezoeken zijn permanente standplaatsen zal bezoeken. En ik wil nu graag eindigen met iets wat mijn oma vroeger in Den Haag, zittend aan de piano, een liedje zingend, mee afsloot. En dat is Viva Nostro Sal. Dat was goed gedaan.